Ik vond het evenement echt ontzettend mooi. Ik vond het mooi om te zien dat er zoveel Arubaanse studenten zijn die geïnteresseerd zijn in de politiek. En ze hadden echt ook scherpe vragen en goede vragen over onderwijs, over bestaanszekerheid, over stageplekken. Dus ja, ik vond het heel fijn en mooi om hier te zijn en ook de betrokkenheid vanuit de gemeenschap. Mijn belangrijkste boodschap is in ieder geval dat we op basis van gelijkwaardigheid met de eilanden om moeten gaan. Een van de voorbeelden die werd gesteld is dat soms aan talkshowtafels worden de eilanden minder besproken of de problematieken die er zijn, terwijl wij één koninkrijk zijn. Dus ik vind dat die zichtbaarheid en ook gewoon het besef bij de mensen van we zijn gelijkwaardig, we behoren tot één koninkrijk, dat dat veel beter naar buiten mag komen. En dat was mijn belangrijkste boodschap. En ga stemmen. Zeker hebben we daarin werk in te verzetten. Dat er over en weer over de besturingsmodellen, over hoe het zit met de verhoudingen tussen Nederland en de eilanden. Om daar meer bewustwording voor te creëren. En dat is vice versa. Dus dat is op de eilanden, maar ook in Nederland beter het besef van we zijn één koninkrijk. Net zoals, volgens mij zijn mijn collega het heel mooi, van net zoals als je het hebt over de BES-eilanden, dat je Terschelling, Texel hebt, zijn de BES-eilanden ook onze gemeente.